Nou, ben ik er een klein beetje van op hoogte dat er dus, zodra er evenementen worden gehouden, dus dat er EHBO'ers uit Friesland komen, of in ieder geval hier uit de buurt. Maar volgens mij komen jullie hier niet uit de buurt. Nee, dat klopt. Bij EMS werken mensen uit heel het land. En zo komen wij uit de Achterhoek en van de Veluwe vandaan. We staan voor de EHBO-diensten. We hebben kennis van zaken. En al onze medewerkers die zitten zelf ook in de medische wereld. Ze werken in de gezondheidszorg of ze studeren in de gezondheidszorg. En we hebben dus echt kennis van zaken en we worden op heel veel evenementen ingezet. In het algemeen zijn het heel veel dance events waar EMS werkt. Daar hebben ze ook de expertise van. Maar ook veel leuke evenementen zoals deze. Het leuke vind ik vooral de ervaring die ik hier kan opdoen en de verschillende soorten mensen die je ziet. En ja, je komt echt overal in het land. Nu zit ik hier in Friesland, andere keren zitten we ergens in Den Bosch of waar dan ook. Dus je ziet heel veel verschillende soorten mensen en heel veel verschillende dingen, ook op het evenement zelf. Die zijn ook vaak leuk. En de mensen die naar je toe komen, daar kun je een praatje mee maken en je kunt ze helpen. Dat vind ik het leukste. Goed, heb je al iets meegemaakt? Zijn er al ongelukjes gebeurd? Nee, dit is meestal wel een rustig evenement en er gebeuren weinig incidenten, dus tot nu toe hebben we niks meegemaakt. De brandweerman die houdt van vuur, maar houden jullie van gewonde mensen? Wat zou ik politiek antwoord zeggen? Nee, laten we lekker rustig houden vanavond.